Wij zijn aangekomen bij onze woning. Alwaar wij de waarheid gaan ontdekken over de moord op, hoe heet die? Onze vader. Ja. Die in de hemel zijn. Master Key, zou die op onze eigen deur werken? Dat zou wat zijn, hè? It Nee. doesn't fit here. Ja. How Al die- could it? Too good to Al be die true. kabouters. Smoker dwarf, order dwarf, fishing dwarf, breakdance dwarf, mower dwarf. I remember that one of those ugly gnomes had Hey. a key for the door. Ah. Was it you? Was het you? How do you use something that is this useless? Wat? How do you Never! Wat? Ze wijzen allemaal. Hij wijst naar hem. Hij wijst naar hem. Hij wijst naar hem. Hij wijst naar hem. We praten met die gnomes. What are you ordering? 3 punches in the face? Dat kunnen we regelen. I think my father kept the key in Ja. one of these gnomes. But which one can it be? Slaat ze gewoon kapot met de hamer allemaal. It Pats. wasn't this one. Hier. Deze dan. It wasn't this one. Hé, hou me kapot slaan. Kutkabouters. Dat is goed. It Hier, wasn't this kop one. eraf. Jij nog weerwoord? I think my Nee, dat dacht It ik. wasn't this one. Nou, jij dan? Heb jij nog I weerwoord? guess it's just you and me now, Django. Well, look at that. Nee, Here's the key. hier is de key. It's always the one you try last. Sowieso. Nou, Sowieso. hup, naar binnen. I can hardly wait to be back home. Finally. Inderdaad, ik ook. Oh no! It's Oh, broken and tuurlijk. stuck in Ja. the lock now. Het zou ook eens makkelijk zijn, hè? Oh, It isn't opgelicht. at least. To the back of the house. Wat ligt hier? Table, chair, French door. Parasol. Dat is gewoon Nederlands hier. I'd free all the cockroaches that dwell in the umbrella. Hé, we hadden een umbrella Oh, nodig no. voor iets. To the back. Nou, nu niet meer toch? De achterdeur. Een barrel. Wat zit daarin? This rain barrel is home to a myriad of water fleas. Watervlooien. Nou, zullen we die eens pakken in de pan? I can do the dishes later. Nee, Random. deze deur. Locked. Master key. How Nee. could Window. Hup, raam intikken. Ik wil er binnen. even using force won't get me any further? Vissels. I'd better. Zoals een schaar. It would take me years. Hoe gaan we distels uitroeien? Met What's roestverwijdering. the old adage? Weeds don't rust. Met die grasmaaier van die kabout. Mhm. Daar kan ik niet meer op klikken. dat is Shards. wel een Shards. Ja. Maybe he'll be of some use now after all those years of misery. Hup. Shards. Clay shards. Oh, moeten we weer klei gaan maken? Een mold maken van de key gaan we weer doen. Net als eerder in de game. Nat maken, This clay is how shards. I used to model golems. Kijk. I remember. The golems used to trample on Alfred's sandcastles all the time. And everyone who says differently is a liar. But I think I can really use a bit Dat of denk mud ik right ook. now. Kijk, terugkerende puzzels. Dan maken we een mold in het slot. This is for a key imprint, not a lock imprint. Ja, god, vergeet me die sleutel aan. Oh, dat is kut. I used to throw firecrackers in here on the 4th of July. We kunnen daar niet de key imprint op die lock gebruiken. Hoe krijgen we dat ding eruit dan? Met de andere key. How could it? Wat hebben we nog meer? Toenails. Dat was om schroeven los te maken, hè? We kunnen ook nergens anders heen. Kunnen we die deur niet gewoon forceren? Maybe we can break down the door. Oh, Harvey, this is our home. I don't want to destroy anything here. Not any Oh. more than it's already destroyed anyway. De maan kan ik nog aanklikken. Waarom? Weet ik niet. Tafel, stoel. French door. Die parasol.
Vind ik verdacht, die No, parasol. no. Het is een hele verdachte parasol, ja. Die achterdeur. Die thistles, daar moet ik... Daar zit ze die grate achter. Damp clay. I don't want to put fertilizer on them. Fertilizer. This is for a key and Wat kan ik doen dan? Dit in die pot? the clay can be put into the furnace without a pot. Maar we hebben geen furnace. Hier zo. Contact with water notwithstanding, no rust on the clay. Incredible. Misschien moeten we roest maken op onze andere sleutel met dat vocht. I think I won't be needing another impression. Nee. Nee. Het is voor een key imprint, maar de key zit stuck in the door. Hoe krijgen we die eruit? Met een pen. Dad forbade me to scribble on the door. But Mattis isn't here. I wish he was. Met Do you pannenlappen. remember when we attached the immersion heater to the handle to fend off burglars? Yeah. I remember all of it now. Dad wasn't able to use his hand for a whole month. Those Misschien were kan the Harvey hem days. eruit halen. Hij heeft kleine vingertjes. Look, Harvey. We're home at last. We're not inside yet. Misschien kan hij door de brievenbus Zijn naar binnen. brievenbus? Ja. Does this mailbox remind you of anything, Harvey? We used to hide Alfred's lunch in there. I think I can still smell the rancid Gadverdamme. liverwurst. Bah. Harvey? Do you remember this garden furniture, Harvey? Sure, Mattis used to sit out here a lot. It all seems like it was yesterday, and yet everything is different now. En die parasol. Does this umbrella remind you of anything, Harvey? Sure, we used to joust with it. Yes, I Joust. remember too. Alfred made a miserable straw Kunnen we man. niet He told daarmee him het 1,000 raam... times that straw We man Ja. roasted kunnen hem me niet out oprapen. when Had hit. ik al Nee. geprobeerd. Kunnen we hem niet bestijgen? Nee. Kunnen we niet nog toneels maken? Oh. I used to cut my toenails on the porch all the time. It was so cute watching the sparrows fighting over the little clippings. Tweet, tweet. Oké. Oké. Misschien kan ik Maar we kunnen daarmee... daar misschien wel iets openmaken. I don't want Dat to put roostertje? Fertilizer. Wat? Maybe we can unscrew the door. You wish. This lock Wat zei jij? goes in a completely different roostertje, lead of than is the het een mat? basement door. Dit is niks. Ah, oké. En die barrel, daar zaten die I beesten can in, die feed the vliegen. water. Watervlooien. Wat kunnen we met That watervlooien? doesn't. Maar we kunnen niet met die tooneel die must be the sleutel soul. eruit purken van de voordeur. Hoe dan? Ja, dat weet ik niet. If this is a pot, I don't want to meet the cook. Wat doen we met watervlooien? Harvey Do you erin want to houden. take a bath, Harvey? Ick, no! Ik kan hier... Oh nee, ik wou zeggen dat ik kan hier omhoog, maar dat is niet zo. French door. Kan die niet gewoon open? Hey, our old living room is behind that door. Let's break in here. No, not more than. Ah. Die sleutel zit erin. Kan ik niet gewoon use doen? I'll never get the broken key out of there with my bare hands. Waarmee dan The wel? broken key is still in Een the lock. teennagel? Of met tenen. Maybe we can unscrew the door. You wish. This lock plays in a Nee. We kunnen hier ook verder nergens meer naartoe lopen. Dus we moeten iets bedenken. Het gaat een uur duren en dan zijn we alleen maar binnen in It's het full huis. of unsolicited election campaign flyers. I don't want them. Jawel, die willen we wel. It's full of. I don't. Die kabouters kunnen we niet meer aanklikken. Wat kunnen we allemaal op die deur gebruiken? Do you remember how we used to set up traps for Alfred? Yes. A pot full of mud on the edge of the door. Well, Basically, Oh. yes. But the plan but it was fun. The bump on his head was a... Die pot full of mud hebben we ook al geprobeerd. the clay can be put into. We hebben ook geen furnace. Dus we moeten sowieso... Nee. Misschien met die maan iets. That is no moon. It's a space station.
Schaar in het slot houden. We could cut ourselves a hole through the door. Don't you have any constructive pieces of advice? Nou, inderdaad. No. Only destructive ones. Maybe. Oh, this is not a... Nee, die stoel dan. This is where Dad... I'll clean up house first thing tomorrow. Then, I could invite Hadi and Mom... Hadi en Mari. Ah. We kunnen niks aanklikken. To the front. French door. Nee. Table en chair. Een parasol. Kunnen we daar geen gaten in knippen? Even more holes? Everything is broken in here already. Everything! Keep your head up, Edna. We'll fix things up. Handtekeningen. Master key. Rust remove. Oh, Zie je nog yeah. roest op dit ding? Come on. No, the rust remains. I wonder if the umbrella will ever look like it used to. Zit hier nog It's roest made out op? of plastic. Roest. Zit er nog roest op de mailbox misschien? I'd rather not. Nee. The rust is the only thing preventing the box from falling apart. It isn't rusty. At least, no more than it used to be. Die tissels. Die grate, daar moeten we door naar What's binnen, the denk ik. old adage? I don't want to put No, thanks. Salad. I won't even touch them with pot holder. It would take me years. Ja, maakt niet uit. We gaan het toch doen. It would... Kom, knippen. Knippen. It would take... Knippen. Usually I would... Jongen. This is not the right tool for a change. Die barrel. Mayhem! Yippee! Behave yourself, Harvey. These are our things, not Dr. Marcel's. Wel als we zijn handtekening erop zetten. Oh yeah! No, Harvey. We are... Ah. Er is een achterdeur. Er is een voordeur. Hello? Het hele stuk met die gnomes kunnen we Ciao. niks. Howdy. Nee, Wow. Wat? die watervlooien die praten tegen ons. If this is a pot... I can do the dishes. Ja, we willen geen It's dishes doen. already... Rust remove zit er niet in. Deze deur. This is for Klei, key ja, dat kan niet imprint, daarin, not hè. a lock Dat kan niet daarin. imprint. Nee. Nee. Waar kunnen we nog heen? To the back of the house. Ja. Oh, to the shed is hier nog. Ja, Hey. kijk. Er is nog een hele Nog een locatie. heel stuk gemist. Door of shed. Het is gewoon open. Handschoenen. Ja, natuurlijk. Meenemen. Alles is hier grasmaaier. Those are Ja, all joh. people who don't like to get their hands dirty. Voor verder gaat het goed, Oh, hoor. pliers. Ja, komt u maar. Een schep. Hartstikke handig. Een Sneeuwschuiven. sneeuwschuiven. It isn't all... Een hark. It's already... Een grasmaaien. No gas. Maybe No there's gas. some left in the chainsaw. Waar is de chainsaw? Ja, die is er niet. Die is er niet. Een wiel. I really... And I don't entirely... Maybe he wanted this. Wat is dit voor bord? Daar kunnen we ook niks mee. Can of paint. This isn't my old finger paint. Oké, we hebben nu pliers en een spade. Misschien kan ik met die pliers die sleutel uit het gat halen. Good idea. Great. We Kijk, have the remains of kijk. the broken key. The remains of the broken key. Die doen we in de modder. I'll make an impression by pressing the individual parts into the clay. Great. It worked. En dan moeten we het verhitten, hè? We moeten er iets in gieten. Oh ja, we moeten... Anti-roest. Misschien kunnen we onze sleutel weer omsmelten tot andere sleutel. Maar In wat? ja, dat weet ik niet. Laat me gewoon even slim zijn zonder dat het het heeft. En we hebben ook een spade. Kunnen we niet de tissels eruit scheppen? Right. This will take care of the weeds. Hop! Lekker Basement hoor. window. Waar Openmaken. natuurlijk een furnace is. No,
It's jammed. Ja, die On top of slaan we everything. kapot met de hamer. Kom, maatregelen. Huppatee. Ja, inderdaad. Kijk, Oh, dat huppakee. gaat niet. Jawel. Oh, lekker. Een Oh, kijk, furnace. die zijn we natuurlijk geweest in onze flashback. Ja. Firewood. No, I Hoppatee. don't want to wake up the spiders. Ja, fuck jou. Penetrating oil. Dat klinkt nu al goed. Same to me. Meenemen. Useless 10 years. Nee. Marmalade, cloth, cardboard box, nails. Ja, we zijn binnen. We zijn binnen. Dus het maakt al niet meer uit. Nee. Sink, Maar we moeten de sleutel hebben. plant, Hoi, yo. plant, coach, front door. Ja, die was op slot. We moeten naar onze eigen kamer, zei Edna net. Ja. Dit is een badkamer, een beetje vies. Oh, ik klik een keer te veel. Naar boven! Wat is dat voor kamer? Classroom? Nee. Study? Nee. Verder naar boven. Door. Hier wil ik in. Natuurlijk op slot. Daar heb je natuurlijk die sleutel voor nodig. Locked. Ah, lekker hoor. Dus we gaan alsnog een sleuteltje pakken. Ja. Hey, someone has taken my whole stash of chewing gum while I was away. Hoe durven ze? Ja, ja. Oké, classroom. Is er nog wat in die kast waar we altijd in werden opgesloten? No, Globe, chalkboard, hier is niks meer te vinden. Die skull kunnen we niks mee. Die table, kan die open? my homework is as good as finished. Nee. Even kijken, wat was hier nog? De study. Nee, een lighter. Mhm. Een My spring. father never allowed me to play with it, but I can't Ja. see him anywhere. Ja, meenemen. Oké, een kaars, It belongs meenemen. on my father's desk. Nee, een spring, It belongs. I'd rather meenemen. leave. Nee. Table, bed, foto, even kijken. Hey, this is a picture of me. Mhm. Oké. Zit er nog wat in die jassen? We hebben hier nog de keukendeur, daar zijn we nog niet geweest. De living room bedoel ik. Painting. I remember this painting. It shows the landscape from a cold cuts commercial. Table. The old mahogany table. It used to have a Daar beautiful links zie ik shiny losse finish. planken. Mhm. Kan ik niet op klikken. French door ook niet. Ik kan hier nergens op klikken. Painting, painting, painting. Table. Table, table. Nee. Wat nou als ik die jassen ga inspecteren? Dat lijkt mij een plaats waar iets in zit. Wat jij? Ja, mij ook. Dad's coat was ragged even back then. Nee. Kunnen we de deur openmaken van binnenuit? Locked. Nee. Die huissleutel. Broken house key. Die moet ik omsmelten, denk ik. Dus die doen we in de pot. No, Nee. Mhm. Wat kunnen we Oh, omsmelten mijn in de toetsenbord pot? Wat? Ja, mijn kat gaat op mijn toetsenbord staan. Oké. I can pinch as hard as I can. De kitchen. Hier is kastjes waar we niet in kunnen. Hier is nog een plant. Hier is It's er een pot op firmly het vuur. Mhm. Wat zit erin? Paddenstoelen. Ja. Whoa. Hebben we daar die padden's op gegeten? Ja. A well-aged mushroom soup. Over 10 years, in fact. It's Oh, the lekker. only thing still alive in this house. Lekker. Backdoor. Kan die wel open van binnenuit of ook niet? Nee. Hier kunnen we nergens op klikken. Die sink. Zou die nog werken? Nee. Water cut-off. Marmalade. Firewood. Kunnen we dat gewoon met aansteken My aansteken? items are all still in good condition. They don't have to be burned yet. Dan wil ik gewoon de stoof Ja, maar- aansteken. We willen gewoon fikkie. Let's see what this old furnace can do. Hop. Dan gaan we die sleutel in die pot stoppen en die smelten. Nee, niet die gouden sleutel. De gouden... Ja, Ja. natuurlijk. Ja. Natuurlijk. Die. Dat is letterlijk wat ik net ook al zei.
Okay. Oh, Maybe this jij will bent help. echt slim, jongen. Golden key in pot. I'm terribly sorry about this, but I have to melt down the master key again. Met de pannenlappen eruit halen. Children, the gold is ready. Die gold afgieten in de mal. Okay, I have an impression all right. And where does it go from here? Ja, die gaan we afkoelen in het watervat hier. Hey. That doesn't work that way. Muddy enough. Huh? Steaming pot. Children, dinner's ready. Not yet, Dad. It's way too early. The early bird catch... We interrupt this joke What? for an important message. The gamer with the IP address 192.543 has parked his cursor in a no-stopping zone. Please restart immediately. Wat? Okay, I have an impression all right. And where does it go from here? Huh? Waarom kan ik die impression niet gebruiken? Ik heb nu die steaming pot. Mhm. I can't fix it. Ik kan het niet in die impression gieten. Dat is bijzonder. What was the complete procedure again? I need something else. What worked one time? Oh, ik moet de mal natuurlijk eerst drogen. Dat is het. Ja, kijk. Oh. Nee, het is verdwenen. Huh? Huh? Oh, dit zit heb je daarin. nu Het zit in- daarin. Ja, ja. Oh. That doesn't work. Verder gaat het goed met ons. Ik- We ja, moeten ja. met je pannenlap. We raken een beetje in paniek. Maakt niet uit. Goeie mal, goud. Zo, die Good daarin. idea. I'll pour the gold Kijk. into the mold. We komen er langzaam maar zeker. Nu hebben we een steaming mold. Die doen we in de bak. Afkoelen. Zo. En die halen we eruit met onze pliers. Toch? Ja. Yes, this should work. Yippee! My own front door key. My father Lekker, didn't hoor. want me to have one. That was to prevent you from escaping your room. After all, the same key fits Kijk, the lock of your maar dit bedroom hadden wij too. al lang bedacht. Mhm. Dus we gaan nu naar onze room. En die sleutel Onze gebruiken. room. Ja, man. Repaired key. En nu? This really Nu is gaan wij my old rondkijken. room. I've made it at last. The only thing I need now is my diary. Do you remember where I used to keep it, Harvey? Strange. This memory is still hazy. But I think with all these items here, it should be easy to tempomorph to the past one last Ah. time. Oh yeah. We'll just hide the diary someplace where I'll be able to find it in the present. Or we could Slim. just have a look at it right away. Even better. What are we waiting for? Let's go. All right then. Hij zegt ook one last time. Dus het is daadwerkelijk het einde waarschijnlijk vermoedelijk. Gebeuren. Waarschijnlijk vermoedelijk. Ja, Ja. dat is papa. I can't believe it. What am I doing wrong with you? Putting a lizard down the back of poor Alfred's shirt. Hey, de Is Whispered this the World way I poster daar raised rechts. Ook te zien op mijn YouTube kanaal, I can dames en remember heren. that. Sadwick the Grounded Clown. me. As if this door could ever contain us. We're only interested in the Je ziet het, diary, hè? Harv. De Whispered World, zie je toch? Mr. Ja, ja. Conrad! Mr. Conrad! Great. The return of the moron. What's the matter, Alfred? Will you punish Edna now? I was about to do that, yes. She has to be severely punished. The monster bit me in the shoulder. I won't be able to play the violin ever again. Rest assured Wat een that the kneus. punishment will fit the crime, Echt, Alfred. hè? I hope so. My dad says your disciplinary actions for reprimanding this hyperactive lunatic Thanks. are, politely put, insufficient.
Oh, so that's what he says. We should use a scorpion next time. If you don't mind, I would like to keep watch personally, just to make sure that her full penalty Wat is een gast. served. Go ahead. And now come out of here, please. Wat een gast. That stinking little weasel. Just ignore him. Let's just try to find the diary. Ja, die ligt hier gewoon op het bureautje, toch of niet? Hey, there's my diary. Well, that's what I call easy. It's not like us to catch a break. Nee, inderdaad. Finally, I'll be able to remember. Yippee! Wait a second. When was this murder that my father is supposed to have committed? The reverend said something about the 3rd of August. According to the diary, Oeh. that's today. You've temple morphed me back to the day of the murder. Oops. No. This is, in fact, very good. Now we can prove his innocence firsthand. We'll just have to find him and never let him out of our sight. Let's get out of here. Finally, we can prove his innocence. Oké. Naar buiten kijken. Waar is papa? So many memories out there. Nee. Laadjes, kunnen we niks mee. Basket, die kan open, denk ik. Use. En wat zit daarin? This is where I put dirty laundry and secretly stashed candy. Ik kan alleen open en dicht. Even if I wanted to, I can't. Wat kan Harvey daar nog mee? I don't know if I want to air out Edna's dirty laundry. Hij kan de gesprekstopics vinden. Edna's diary. We found it at last. I wonder if there's more to the closet. They seem to be everywhere. Deuren, ja, die zijn overal. Hè. Maybe Edna can open the window for me. Dan kan hij naar buiten. Nee, een elephant. I can't understand what she sees in this beast. I feel so filthy. No chance, Harvey. We've got more important things to do now than riding the tumble dryer. Too bad. We'll have to get through this door, Edna. You don't say. Really? Harvey is wel slim, hè? Hey, Edna. Heeft You ook love zijn me momentjes. more than this stupid elephant, right? I love you both, Harvey. Oh. Will you open the window for me, please? Why not? Just ask properly and I'll deliver. Will you open the window for me, please? Why not? Wat? Dat doen we toch? Aardig vragen. It's closed. Maar misschien moet ik gewoon haar selecteren en dan het raam open. Ja. En dan kan hij naar buiten. Kijk. Wat zit hier? Een vogel. Een woodpecker. Ah, daar staat hij hoor, die gast. Edna knows a lot of nicknames for Alfred. Most of them have frog or toad in them. Verder kan ik hier niks aanklikken. Maybe Edna can inspire the woodpecker somehow. En dan? Waarom kunnen we hierheen? We kunnen daar verder ook niks, maar we kunnen met haar praten nu over die dude en over de woodpecker. Hey, Edna. Maybe we can use the closet somehow. If you don't have any good suggestions, just keep them to yourself. Oké. Don't you want to go on reading your diary? Later, my father's more important now. Isn't Alfred the ultimate slime ball? Denk het wel. That irritation of facial mucosa definitely needs a good wiping. Hey, Edna. Why don't you do what the woodpecker does? What do you mean? Shall I knock on the door to draw Alfred's attention? Ah. I was thinking you could bash your head against the wall. But your plan isn't bad either. Oké. What is it? There are days that what? Stop that, will you? Hey. What is... What is it? There are days that wasn't. Alfred, are you still out there?
Edna's grounded. Oh, wat een gast, jongen. Stop that, will you? We hebben ook geen inventory. Die is leeg. En we kunnen zelf niet naar buiten. Oh, de kast is open. Even kijken. This went through to a secret passage that led to a distant kingdom. I sealed it after I set the ice palace ablaze. Completely unintentionally, of Nou, die aan course. referenties. Kan hij nu in die kast? This closet is a moth-free zone. Nee. Ja. He's got a permanent record in my bad book now. Wat gaan we hier doen om hem weg te krijgen? We kunnen hier ook nergens anders op klikken. We kunnen niet verder lopen. Alleen de woodpecker. Woodpeckers are really strange birds. So nitpicky. Whenever I was in the mood for a thrill ride, I just had Edna throw me into the dirty laundry. Oké, maar die kast is open. Wat schieten we daarmee op? Hey, Stop that, will you? stop wat? Stop wat? Alfred, are you still out there? Edna's grounded. Wat moet ik doen? I know enough. Moeten we ons verstoppen in de basket? Is dat het? Even if I wanted to, I can't. Zodat hij ons niet ziet. Is dat de This is where bedoeling? I put dirty. Hello, boogeyman? Strange. He only comes at night. Only at night. Olifantje. Kunnen we die pakken? Apocalyptor stays on the cupboard for today. He has to report to Apocalyptor. his mothership telepathically. Wat? Apocalyptor. Kan ik door die kast praten? Nee, dat heb ik nou al gedaan. No, Nee, die kast kan open en dicht. Window kan ik zelf ook niet uit. Nee, ik kan hem alleen open en dicht doen. so many memories out there. Wat gaan we hier dan doen? Hello, past. Praat uit het Did you raam. miss Hello me? past. Oké. Oké. Harvey. We hebben al over die woodpecker gepraat met haar. Hey, Edna. Oh ja, What what did did you you do do? with... ja, But ja, your ja, plan- ja. De woodpecker op de deur gebruiken? Nee, ik kan geen dingen gebruiken uit de inventory van Harvey. Nee. Misschien... Wat nou? Als ik in die kast ga zitten... Als ik klop en dan in de kast ga zitten, dan ziet hij mij niet. Stop that, will you? Kijk, dan zeg ik kloppen. Nee, die take door. What is it? En dan snel de kast in. Come on, Harvey. Kijk, oh! Lekker hoor. Stop it or... En we zijn weg. Where did she go? Did she climb out the window? Oh. En nu? Hey! We sluiten hem op. Okay, we'd better split up to find Mattis. I'll look upstairs, you look downstairs. Maar we zijn al upstairs. You come and get me, of course. Nou, dit is nog een... Alright. we zijn op zolder. Oh ja, ja, dat is waar. Ja. Edna? Yes, Harvey? What if Mattis really is a psychotic killer? Don't be ridiculous, Harvey. Mattis couldn't hurt a fly. It was just a thought. I didn't want to admit it to Edna, but I'm a little scared. Oké. Wat? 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 Ik snap niet waar ik nu naar kijk. Ik denk dat hij waanbeelden heeft. Ik denk het ook.
Nou is het een pratend konijn, Edna, dus... Edna, Edna! What's up, Harvey? It's Mattis! He's making soup out of children! I don't know what you mean. I mean exactly what I just said! Mattis is the killer after all! Come on, let's go! But What's That's going the on? I don't understand one single word. But he was here! He was standing at the oven and... Cooking children. Don't you realize how ridiculous that sounds? I must have been mistaken. Just go on looking, okay? What's going on here? Kelder in. Dan ziet hij dit weer. Oh. Dat meisje lijkt trouwens op die in het gekhuis zat. Ja. Die het verjaardagsfeestje aan het vieren was. Klopt. Edna! What now? I'm certain this time! Mattis is burning children in the furnace! No, he's not, Harvey. Come with me! Hij I'll heeft prove it vreemde to you. ideeën. This Ja. is... I don't get it. Are you all right, Goeie Harvey? trap ook hier I'm altijd. beginning to be more concerned about you. How can I be so mistaken? Hij heeft gekke waanbeelden. Mhm. I don't understand. Mattis was here just a moment ago. We kunnen niet uit het raampje klimmen nu, zie ik. We kunnen wel weer terug. We kunnen niet naar buiten. We kunnen up. We kunnen living room. Nee, patio. Daar kunnen we naar kijken. Is that Mattis out there? Oh, natuurlijk. We moeten naar buiten. Maar ik kan niet Edna selecteren op dit moment. Obviously, I can't get through here. Edna said I should go looking for Mattis down here. Ja, ik kan niet naar buiten. Dit raam dan. No Mattis in sight. Daar niet en hier wel. Backdoor. It's locked, like it always is. Nee, die pot. What's wrong with me? I know exactly what I saw, but it still seems impossible. Ja. Edna zit hier. Oil. Ik kan alleen maar naar dingen kijken. Oh, je kan wel naar klikken. Ik moest hieronder. Can you lift me up a little? Sure. Kijken, we komen het. We komen. The fuck. What is it this Misschien is Harvey wel degene die gek is geworden en niet Edna. No yet. Het praat van de konijn is gek geworden. Goeie theorie. Ja. Come on. We'll both have a look. See? There's nothing there. I think we'd better call the whole thing off. It was an exhausting day. I might as well wait till tomorrow to restore my memory. The temple morphing doesn't seem to do you any good. Nee, Nee, inderdaad. inderdaad. I'll manage. Let's keep on looking. Dan gaan we naar voren. Hij krijgt opdrachten van de duivel krijgt hij. In een onderbroek. Ja. Help me, Edna. I'm hallucinating. Joh. What did you see this time? I saw Mattis with the Prince of Darkness, and they... Wait a second. Are those voices? There really is somebody on the porch. You stay here. I'll go have a look. Oh, er is echt I iemand. think the two of them would make a Hey, nice Dr. couple. Marcel. I could Hey. well imagine a future for them. Dr. Marcel Your is the daughter, Prince of my Darkness. son? Ha! One would have to recondition her thoroughly. Hij wil ons fixen. Edna lacks all respect and is full of defiance. But aren't you on the verge of a breakthrough in the field of... what do you call it? Correction of character. That's exactly what your daughter needs. After one of those treatments, there might still be a way she could... Oh, could you excuse me for a moment? What's this all about, Edna? You know full well you're supposed to be in your room. Ja. I know, but No buts. The doctor is right. You're in serious need of a correction of character. Arme please vrouw. don't, Dad. I don't want to... We'll speak about this later. Right now, you go back to your room.
I'm pretty mad at you, young lady. Nou, weet je ook, mad is. Hij is And mad. by the way, try being nicer to Alfred, will you? Ja, maar Alfred is een kutjong. Maar waar is Alfred nu dan? Nicer to Die Alfred. zit nog steeds in die kamer. Don't make me laugh. Shut up, Harvey. It's your fault, after all. What were Yeah, all Mom. those lies supposed to mean anyway? I've been thinking it over. And basically, it's pretty simple. It's not my fault at all. I'm just a figment of your imagination, remember? So I wonder if I'm a little, well, inaccurate every once in a while. Especially when it comes to observations you couldn't possibly have made yourself. Inaccurate is something different to completely and utterly absurd. Are you mad at me now? Oh, Harvey, I can't be mad at you. Hij staat daar ineens. Harvey rent weg. Got you! Waarom pakt hij Harvey en niet ons? He's strangling me. Alfred, what are you doing? Give Harvey back to me. You'd like that, wouldn't you? Please, Alfred. I'm really Wij sorry. duwen hem van de trap, denk ik, en is hij dood. I've made a resolution to be nicer to you in the future. Weten we wat er gebeurd is? Dat wij de moordenaar zijn. You're not the least En bit vader de sorry, schuld you krijgt little en wij therapie monster. moeten. You're completely crazy! Not only do you try to kill me with lizards, you also talk to that ragdoll rabbit! Now you're surprised, aren't you? I read your diary. Harvey this and Harvey that, and Alfred is always the stupid toad, isn't he? But that will soon stop. Gaat hij Harvey I'll vermoorden? tell it all to my dad, and they'll take that stupid rabbit away from you. They might even lock you up in Dad's asylum with the other loonies. That's where you belong in my book. Edna talks to her ragdoll rabbit. Edna talks to her ragdoll rabbit. Please, Alfred. We zijn boos. Don't. Help me. Nou, we zijn niet boos, we zijn bang. He's hurting me. What'll I do? Push him. What? Push him. Just push him. Push him down the stairs. Ja hoor. Ja. Geïnfluenced door ons konijn. En wij zijn de moordenaar. En vader heeft de schuld op zich genomen. Is dat het? Oh, Ik denk no. het. Now I can remember everything. It was me who killed Alfred. Ja. It was in the heat of the moment. I couldn't let him take Harvey away from me. Hey, dokter Marcel. Yes, it was you. You killed my son. Your father took the blame to protect you. I promised him Arme man. that I would take care of you. But I only saw one way of doing that. I tried to create you anew. Like a blank sheet of paper on which to start a new story. To erase all your tomfoolery. I nearly succeeded on many occasions, but you always found a way back to your memories. It's only now that I understand the root of the problem. De konijn. Your ragdoll rabbit, Ja. Harvey. He is the anchor that Ja. moors you to the past. If you destroy him, you can finally live in peace without guilt. Don't listen to him. He'll destroy everything that is you. All your creativity. All that fun. Look, he's standing in the exact same spot his son was. Just a Ooh. little push and we'll be free at last. He's the only one who knows of our guilt. Oh no. What will I do? Oh, wij mogen zelf kiezen. Ah. Ja. Ja, kijk. We hebben toch wel een beetje een band met ons konijn natuurlijk. Ja, maar gaan we iemand vermoorden voor een konijn? Waarom niet? Dan ben je toch een psychopaat? Nee, maar hij heeft ons, ik bedoel, hij heeft ons in een soort van shirtjurk met geen achterkant laten lopen. Zonder dat we weten waarom we opgesloten zijn. Ik vind het ook wel wat We waar. weten wel waarom we opgesloten zijn. Dat heeft hij net Nu, gezegd. Nu ja, de Ja. rest van ons leven niet. Onze vader is geëxecuteerd. Omdat hij voor ons is opgekomen. Hij heeft ons willen helpen. Jij zegt we gaan die man van de trap duwen. Ja.
Ik ben het hier niet mee eens, maar ik ga het doen. Oh, hij gaat naar mijn luisteren. Wat is dit? Zie je hem kijken? Ja, het is jouw schuld, hè? We hebben een onschuldige man vermoord. Nou, dat was het. Edna did not go back to the asylum. The remains of a blue-stuffed rabbit were found at sea. Oh. Oké. The keymaster was also never found. Dat is gek, want die lag gewoon midden in die Dat kerk. is inderdaad bijzonder. Mari. Toch? He was shot in a robbery. Arme man. Second day. Lol. Blab. Oké. Oké. Goed verhaal. Dit is waar je vrouwen tegenkomt, op de wc. Leuk. Nou, einde. Einde. Het is toch wat? Geen goede aftiteling? Nee, dat hoop ik wel. Ik wil nog Nederlanders zoeken. Ja, er komt nog wat. Ja. Er komt nog wat. Karsten Vichtelman. Dat is de baas van het bedrijf. Oké. Stefan Harms. Nou, mogelijk. Maar geef jij eens een samenvatting van jouw belevenissen in dit avontuur. Nou, afgezien van die kwartiertjes die ik slapend heb doorgebracht. Ik vond het een bijzonder avontuur. Ik vond het zeker een bijzonder avontuur. Ja. En soms was het ook nodig dat we even moesten slapen om na te denken over wat we moesten doen. Ja. We begonnen heel vaak een video met oh, we weten iets. Ja, precies. Ja. Dat we dan gewoon in onze eigen tijd erover, zonder de druk van de kijkers. Ja, dat is het natuurlijk. We Ja. voelen al die 1000 mensen. Ja, die duizenden ogen voelen we. Ja, Niels Bal. goeie naam. Het zijn nog steeds Duitsers, denk ik. Edna briest uit. Ja. Het komt niet weer. The Knights of Unity, dat zijn goeie. Als je zo heet, ben je een strijder. Sowieso. Dit zijn Polen, denk ik. Denk je niet? Ja. Hey, Kubiak van de Knikker. Ik denk dat dit inderdaad Polen zijn. Quantic Lab, waar zit dat gevestigd? Stefan Saisorescu, dat is Oostblok. Ja. Sylvester Pap. Het is allemaal wat. Ik zie toch weinig mogelijke Nederlanders, moet ik zeggen. Nee. Oh, het beeld wordt zwart. Fade to black. Oh, is het klaar? Ah, dit was het. Lekker. Dit was het. Dames en heren, het is ons gelukt om een avontuur alweder succesvol af te ronden. Ja. Ja, man. Het is goed. Jullie hebben het gezien. Mocht je ooit Marjolein tegenkomen, ga niet voor aan de trap staan. Ze duwt je eraf. Ze duwt je eraf. Kijk uit. Ik ben blij dat ik gelijk vloer heb. Blauwe konijnen. Dat heb ik nodig in het leven. Een blauw konijn wat mij vertelt wat ik moet doen. Ja joh, ik denk dat dat wel handig zou zijn. Ja. Maar niet als het idee wat hij jou geeft is om iemand van de trap te duwen. Nee, laten we dat maar niet doen. Nee, inderdaad. Nou, daarmee gaan we denk ik deze video en deze game besluiten. Ja. Dus ik zou zeggen, mensen, bedankt weer voor het meebeleven van dit avontuur. En wij zien jullie graag weer in het volgende avontuur. Waarvan we nog niet weten wat het is. Maar er gaat ongetwijfeld dra volgen. Ja. Bedankt voor alles en de support. Doei doei. Groetjes.